Dat mogen we ook rustig stellen. Daar zal niemand iets aan kunnen afdoen. Tweede ronde. Meteen weer de proberen van met Medvedev die benen te duiken. En daar gaan we weer naar de grond. Nou, er gebeurt ook veel te weinig. Kijk, wanneer er niets gebeurt op zo'n positie waarin je al die mogelijkheden hebt, dan zal de referee gewoon ingrijpen. Als Medvedev zo slim zou zijn om te knieën of wat dan ook, of iets te proberen, dan zal hij door laten gaan. Maar zolang dit zo gaat, gebeurt er helemaal niets. Dus het ingrijpen en weer overeind. Dat speelt natuurlijk in het voordeel van Sam Schild. Maar ja, kan hij hem doordraaien? Nee. Heeft weer die greep om die nek. Maar goed, ook dat is weer mislukt. Want de Rus glijdt eruit. Kijk, nu probeert hij die nek zo naar voren te trekken. De Rus, maar ook dat geen probleem. Ja, tot nog toe een zeer teleurstellende partij. En ook mogen we Schild natuurlijk wel iets voor iets verwijt maken. Hij had hier beter op kunnen inspelen. Hij laat zich te makkelijk opdringen door die Medvedev. Medvedev die ongeveer voor de 40ste keer naar de benen duikt en hem op de grond gooit. Maar er gebeurt niks. Er gebeurt niks. Er is geen follow-up techniek. Dat is jammer. Nogmaals, Medvedev is een man die super sterk en super getraind is. En hij zou meer moeten doen. Hij heeft nooit leren stoten, dat zie je. Hij is te veel op zijn voorstandtechniek aangewezen. Niet vergeten, Medvedev, zilver in Atlanta en hij was er ook bij in Sydney. Deze man is een super worstelaar. Dit is een man die gewoon geselecteerd is op basis van zijn capaciteiten. Maar alleen worstelen is niet genoeg. Alleen worstelen is niet genoeg voor Vader Tudo van Mixfight. Daar moet je meer voor hebben. Dan moet je kunnen stoten, dan moet je kunnen trappen. Dan hoor je tot de elite, tot de allerbeste vechtsporters ter wereld. Compleet. Dat maakt het zo verschrikkelijk spannend. Ja, die knie was goed daar van Schild. En nu eindelijk misschien dan, nee. Weer gaat de kans verloren. Het probleem wat Schild moet veranderen is dat hij dat been moet strekken naar achteren zodra hij Medvedev dat probeert te pakken. In plaats daarvan buigt hij het been, daardoor brengt hij die man naar zich toe en kan hij naar de grond gebracht worden. Dat is jammer, maar goed, dat zal ongetwijfeld ook gezien zijn door Dave Jonker, zijn coach. En ik denk dat ze daar in de gym wel enigszins op zullen gaan werken. Ja, weet ik niet. Weet ik niet. En dan zie je dat het been te lang blijft hangen. Die knie gaat omhoog, maar dat been moet dan gestrekt naar achter gebracht worden. En daar is hij te laat mee, Sam Schild. Waardoor Medvedev weer op hem kan kruipen. Maar het gaat langzamerhand beter. Je ziet ook dat Schild wat energieker blijft. Ik denk dat hij ook in een totale plaatje, in een totale beeld, de wat beter getrainde atleet zal zijn, deze Sam Schild. Nou, de zoveelste verlossende tik van de scheidsrechter. Moeilijke partij voor hem. Ja, wat een prachtige knie zeg. Nou, eindelijk een schijnbeweging. En dat had hij al veel eerder moeten doen. Een schijnbeweging, een dreiging door Schild. En meteen die linkerknie er volop. Maar het geeft ook aan hoe sterk die Medvedev getraind is. Als je zo'n knie, zo'n powershot van deze Sam Schild kunt nemen, dan moet je van goede huizen komen.
Langzamerhand, zei Greet, zie je schild toch iets beter gaan draaien. Sam schild, hier in beeld, die tot nog toe niet al de duidelijkere treffers heeft gemaakt. Maar de vele takedowns, de vele pogingen van die Medvedev om hem... Ja, daar gaat hij weer. Ja, loopt nu niet. Nu lijkt Schild het een beetje door te krijgen. Hij weet dat hij komt. En dit is nog een kwestie van tijd hoor. Er zal toch eentje echt een keer goed raak op zijn, moeten zijn. Nou, we zullen zien hoe dit verder gaat lopen. Het zal weer een breaking worden van de scheidsrechter. Want er gebeurt vrij weinig daar. Het is jammer voor Schild dat hij hier juist op zo'n prestigieus gala als hier in Ahoy, waar het dus helemaal vol zit, tegen zo'n spoiler moet uitkomen. En met spoiler bedoel ik dan echt een man die tegen wie je gewoon er niet goed kunt uitzien. Dat gebeurt hier. Met de ref. Zorg ervoor dat Sam Schild een slechte indruk achterlaat. Hup, de knie. Ja. En hij wordt weer omgedraaid. Te makkelijk ook. Te makkelijk. Ja, dit is pijn. Dit doet pijn. Zo uitgefloten worden hier in Ahoy. En weer een break-up door de scheidsrechter. De linkerhoek en een stoot, dat was goed. Ja, het is weer hetzelfde verhaal. Hij maakt die stoot, die is raak, dan komt de knie, die is ook raak. Maar hij vergeet dan zijn been naar achter te strekken. En dan geeft hij meteen de mogelijkheid aan Medvedev om te pakken en naar de grond te gaan. Ja, ik vrees het ergste. Ik ben bang dat we zijn veroordeeld om te kijken naar 2x10 minuten van hetzelfde. Dit is jammer. Dit is jammer. Een partij die zoveel beloofde. Maar die toch eigenlijk een beetje verzand in... Ja, en wat? Zoveel takedowns, zoveel keer naar de grond gebracht. En dan nog niks. Nou, dit wordt een partij die we gauw moeten gaan vergeten, denk ik. Ja, ook Schild wordt natuurlijk een beetje voorzichtig. Maar één ding is duidelijk, wanneer deze Medvedev een trainer krijgt die hem leert hoe hij hem aan moet maken, hoe hij overeen moet komen, hoe hij moet stoten, dan heeft iedere tegenstander een heel groot probleem. Want nogmaals, Sam Schild die gewoon niet zomaar even omver. Het feit dat de Medvedev wel kan, geeft aan hoe sterk hij is, hoe goed hij is. Maria. Weer rent hij naar voren. Het is een zich herhalend stramien. Je kunt eigenlijk bij wijze van spreken de eerste minuut van de eerste ronde opzetten en dan heb je de hele wedstrijd gezien. In plaats van 2x10 minuten worden geconfronteerd met deze ellende, want dat is niet leuk. Want nogmaals, je hoeft dat been er alleen maar overheen te zetten. Oké, nou zie je, zijn linkerbeen, hij laat het gewoon staan. En daar stoten we misschien nu van met de dev. Been. Ja, hij slaat nu op Schild. Probleem op Schild, nee. Draait daar weg. Ja. Je begrijpt niet waarom die rust dat been er niet overheen gooit. Hij zit er zo mooi voor. Hij laat Schild steeds weer ontsnappen. Die nu ja, weer gedraaid wordt met speels gemak haast. Zo makkelijk. Ja.
En weer voor de zoveelste maal. Einde wedstrijd. Ik zou bijna zeggen, gelukkig. Maar wat zal het gaan worden? We gaan kijken naar de scorecards. Het was een heel saai en lelijk gevecht. Jammer, want deze man, Sam Schild, kan zoveel meer. Hij is een ontzettend goede vechter die heel compleet is, maar één is duidelijk. Zijn gebrek aan het vermijden van dit soort situaties is wel hier schijnend blootgelegd. En hij zal hier zeker, dat weet ik zeker, met trainer Dave Jonkers hierop gaan werken. De duidelijke technieken waren van Schild, maar die tientallen takedowns van Medvedev mogen we ook niet uitvlakken. Eerlijk is eerlijk. Alleen het probleem is dat Medvedev daar onderaan dan niks mee deed. Veel gerommel en weinig wol. Dit was een gevaarlijke situatie voor Sam Schild. Hij had het linkerbeen over zijn buik heen. Die rechterknie zat een beetje op die arm van Schild. En toen kon Medvedev daar wat gaan doen. Ook dat was eigenlijk de enige keer dat Schild in gevaar is geweest. Wat gaat het worden? Ik ben benieuwd. En ook hoe de reactie zal zijn van het publiek op deze uitslag. De judges have declared that this fight ends in a draw.